is de laatste maanden van de winter. Als het aanst maaitijd is, dan zal het je weer een stuk noffelijker wezen op het Belvedere. Het kan die winters lang worden net. Dan zoent de jest. Ik heb net meer zonder jas naar boeten. En de dag dat ik mijn blete voeten naar boeten gier, dat is nog vol langer lien. Maar wist, er had een tijd geweest en dat is echt heel erg lang lien. Dan wie in de winters nog volle langer. Maar dat wie ik net gewone winters, ja, dat wie een ijstiden. Ijstiden, dat zijn periodes. Nou, die koen wel duizenden jaren doorje. En die lijnen het hele land onder een pak sneeuw en ijs. Een volle heger dan deze toer. Het materiaal toen ongeveer zo uitzien haar, zoals op de Noordpool. Nou zoek ik deze uitsturing eens de natuur in om naar vogels en bloemen en zo te zien. Maar het is winter, dus er groeit nog net zo'n soort. Dat we doen wat oors. We gaan de natuur in op zoek naar sporen van die oude, koude ijstijden. We gaan naar de Lindevallei, heel onder in Friesland op de grens met de provincie Oerisel. Als je met de auto over de Grutte Diek naar het zuiden riest, komt het west doorheen. De Lindevallei is een mooi natuurgebied met een mooi rivierke, de Linde. Er binnen rijdvelden, bijzondere planten en vlinders en echte stikken sompen, moeras. Simmers is het te prachtig, maar ook winterdijs is de Lindevallei mooi. Maar ze nemen het een vallei. Dat is eens heel nuver. Bij een vallei denk ik aan hege bergen om weerskanten, steile wan. Nou, die ben je net echt waarom te vinden in dit vlakke land. En toch is dit een vallei. Om dat te begrijpen maken we een reis door de tijd, meisje. Een reis die het u zo'n 150.000 jaar waarom brengt.
In die tijd werd het heel koud in Europa. De Noordpool, die grote ijskap op de boppelkant van de wereld, die wie volle grutter nog als nou. Die strutsel uit naar tot het noorden van Nederland daar. Het wie een echte ijstijd. Meesten en bisten die winder haast nog net en het wie hier roerd koud. Aan de uiteind van die ijskap roen gletsjers. Grote, trage rivieren, maar dan van sneeuw en ijs. Die gletsjers die sleepten een heel soort puin mee, zwerfkeien. En die keien die waren onder het ijs zo fijn vermjellen dat er een soort klaai ontstier. Keileem. Een van die grote gletsjers in de ijstijd, die lag hier, in de Lindevallei. Dit wie toen ik net vlak zat het er nou, liek het. Maar dit wie hier één grote diepe rivier vol ijs en sneeuw en puin en keileem. Als je er in een vallei een gat graaft en de hel is groen omheen, dan zie je dat het net gewoon een modder is, maar keileem. En op sommige plekken lijkt het gewoon aan de oppervlakte. Dus ja, dit. Dit is dus van dat vermjelle puin dat hier zo'n 150.000 ierlien door een gletsjerdellijn is. En hier de vuurstjen, die ben ik meesleept, die komen misschien wel uit Zweden. Die keileemlaag zit hier meters diep in de groen. Letter binnen weer al je oren groenlagen doorheen kwam. Als Jos naar de diepte van de gletsjer begint het al echt op een vallei te lijken, vind je net? Het woord Lindevallei is dus helemaal net zo gek. Trouwens, ze had je letter ook nog een heel soort zwerfkeien voen. Bij gwomboeren lissen ze keurig op het hiem te pronk. Maar de film gaat verder. Het waard warmer op een wereld en die grote ijskap die begon te smelten. De gletsjer die verloren in een grote rivier dat al het smeltwater doorheen stroomde naar de Zeta. Dat leve Wietse beekje, de Linde, dat had dus eer een woest kolkjende rivierwest. Als de kaart erbij pakst, dan kerst dat ik nog een sjen. Ja, deze twee dieken, die liggen op een verheging en dat waren vroeger de oevers van de rivier. De afstand tussen die twee dieken die is ongeveer 5 kilometer. Zo breed had die rivier dus vroeger west. Kilometers breed en heel diep. Zo moet het er hier uitzien. Maar ja, de Linde is nou nog maar een smal rivierke en een echt diep dal, dat is het hier ook al niet meer. Kijk als had ze dat hele dal volgooid. Zo is Sjen. Hey. Zo'n. Waar komt dat nou bij? Doet die ijskap hier helemaal voort wie en er geen smeltwater meer door de rivier stroomde, toen kwam die Lindevallei helemaal droog te liggen. Het wie nou één grut droeg rivierdal.
Maar het klimaat, dat verhoor het hield niet weer. En later, en dan hak het nog oer zo'n 20.000 jaar lien, kwam er weer een ijstijd. Maar deze ijstijd die minder koud als die vorige. En het pakijs, dat kwam ik net helemaal aan ons land aan. Wij hien last van flinke stormen, die het sneeuw uit het noorden en zon uit het eerste hier heen blazen. Die stormen die hij jaren en jaren lang door. En zo kwam er een hele laag zon uit de Lindenvallei te lezen. Zo volle dat het dal voor een grutpad ophegen waard. Die laatste ijstijd, die al dat zonjer hinnebracht had, die dwarren ons zo'n 10.000 jaar verlien. Nou liep het dat heel lang, maar als die indenkt dat de aarde al miljoenen jaren oud is, dan is het ijs nog maar heel kwart lien. Als het romsjes in de skiertnis, dan sjost dat er heel tijd om de zoveel tijd weer opnieuw een ijstijd begint. Nou zou het dus best zo wezen kennen dat er in de toekomst ook weer een ijstijd komt. En dat dus lang weer onder de sneeuw en het ijs komt te lezen. En dat hier dus weer een grote gletsjer te zien is. Dat zou ik kennen. Maar net één weet of en wanneer dat gebeuren zal. Eén ding is wel wis. Soms bad net van de een op de andere dag. Dat gaat heel stadig. Dat door het honderden jaren. En boppen dat deskundigen die verwachten dat het deze eeuw alleen nog maar warmer worden zal. Doe en ik meidje geen ijstijd met mij. Wij moeten het wel met de winter zat wij ze kennen. In een natuurgebied, midden in Friesland, roemt een man. Hij was rijtsnijer van beroep. Alle jaren snijde hij rijt van de velden, bondelde dat in grutte bosken en verkocht het aan de boeren. De boeren broekten het rijt om de grutte dakken van haar plaatsen dicht te maken. Er waren zelfs meer mensen die het rijtsnijer waren, maar in dit gebied wie deze man de enige. Dat kwam omdat er verhalen over het gebied in het roen gingen. Verhalen over rijtmansjes. Rijtmansjes waren eens lietse iertmansjes. Er waard zijn dat het jet iets gewone meesken waren, maar dat ze voor straf krompen waren. Omdat ze net dogen wonen. Het waren dan ik vervelende wezens. Die het haar dagen volden met het pesten en klieren van meesken die in het natuurgebied kwamen. Ze lieten haar schrikken. Ze zetten valstrikken om haar versoepen te laten in de sompen. Het verhaal gie dat er een stikke wat meesken neer weerom kwamen uit het natuurgebied. Maar de man leeuwde er niet van. Hij wie een grutte, sterke kerel en hij wie voor de duivel nog net benauwd. Boppen dat werken er al jaren in het veld en hij hier nog neer een rijtmansje sjoen. Domme verhalen van bange mensen, zei er. Rijtsnijers werk je altijd in de winter, als er ijs lijdt. Ze kunnen dan goed door het veld rennen en makkelijker bij het rijt komen. Met een seine en goed aankleed met moetsen en sjaal roen de man troch het vroostige, heldere winterwaar naar het plak dat het beste rijdt stier. Dat zouden je het snijden en van goed jild verkeerpje. Het wie stil in het veld. Vogels winder bij het winternet en ik de orenbisten maken geen lood.
het waaide geen spruit. Zelfs de wjukken van de moenen draaiden net. Het wie krek als stier de hele wereld stil. Deer stil. De man bleef staan om de machtige natuur goed in hem op te nemen. Hij jedde wat. Onder de groen, vlak voor hem. Een wienvlaag, maar dan oors. Maar hij zou nou en dan gorgelloeren. Maar de wien koert net wezen. En wetterlijke min, want er lei om eens een dikke laag ijs oerheen. Het zou wel verbeelding van hem wezen, dochter. En Kloek stapte er verder. Maar vottendaliks bij de eerste stap gie het al mis. Hij zakke dwes troch het ijs. Eerst mij de ene en doe ik mij de oren voert. Ons zijn middel gierde troch en hoe ik skopte of klauteren. Hij kwam er net weer uit. Hij gilde om help, maar er wie nimmer in de buurt om hem bij te staan. Het wien de reitmansjes die hem te fieteren hien. Jarenlang hien ze op haar kans wachten en nou hien ze hem te pakken. Ze hien het wetter onder het ijs wijs zoekt, zodat er bomijs ontstier, dat de man trohinnen zakken wie. En nou scoorden ze uit alle macht ons in skonken. Na een jel oren kon de man geen weerstand meer bieden en hien ze hem eronder. Ze makken hem net deer. Nee, ze broekten hem als slaaf. Alle dagen moest de man rijt snijden, maar hij mocht het net verkeerpje. Hij moest het aansteen onder rijtmansjes om er mooie lietse huisjes van te maaien. Noffelijke, beskutte huisjes. Ze zorgen ervoor dat ze net de schem wien. Want om alle huizen heen moest de man nij rijtplantje. Om ze het zicht te houden. De meesken uit het dorp vlakbij hadden wel zocht om de man, maar ze hadden hem neer wegvoen. Zo'n tijd waar ik geen ien meer in het veld te komen. En hien de rijtmansjes het gebied, eindelijk hielendal voor haarzelfs. Toen die verlien kwam er een eind aan die voorlopig laatste ijstijd. Het werd warmer en het werd wieter. De Lindenvallei waard een sompe, een echte sompe, moeras. Er kwamen meesken te waaien, maar ja, die koen haar huizen zelfs net op die drassige groen bouwen, dat die zochten de heegste, droegste plakken op in het gebied. En dat wien zelfs de oevers, de hegekanten, de uiteinden van de vallei. Als de kaart erbij pakt, dan kerst dat nog krekken weer omvinden. Dwarpen als Wolvengeer, de Blessen en Steggen daar ben bouwd op de oude oevers van de Linde. Krek als nou verleren de bjem en de planten winterdijs haar bladen. En die voelen ooit op een groen. Na jaren en jaren is er een metersdikke laag ontstaan van bladen en plantenresten. Nou, als dat nou maar lang genoeg lissen bloedt, dan vergiet dat vanzelfs. En dan wordt dat een bruine korrelige groen, veengroen. Dus als het goed is, dan is hier nog een tweede laag groen te vinden. We hier nog keileem en zaan, maar daar bovenop moet dus veen liggen. Ja, sure. Dit is oude veengroen. Maken van plantenresten, zoals ze nou zitten. En bladen die je dus wel 10.000 jaar verlien op groen vallen binnen.
Hier, hé. Een stukje van een takken. Hoe een stukje hout. Sabbesjoen is dat winterwaar eens best wel interessant. Want door die koude ijstijden konden zulke mooie natuurgebieden als Spiegeliks de Lindenvallei ontstaan. En als dat wist, dan is het ik weer volle leuker om iets aan natuurgebied om te struinen. Want ik is nog altijd dingen fine, like als die stikken groen en die keien die hele oude tijden echt mij maken ha. Maar uw stietreis is nog net oorroem. Want die skiertnis die houdt vanzelfs net op bij de ijstijden. Hoor een keer meer daarover.